up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arjimang lukumang nana sasa ba yo kromo we wato de yongwang we spodef mama sernang we baro di Noord-Gogomit Zuid, Oost-Gogomit West we spode aribanye sturu ko arti de prespartori en misdo janga brarot ja masar gamba fos ubigi abbar ala desma odi na tracé de diaspora alla sernang mang we barde odi en we accident harde bangi de sturu fuko arti de prespartori want tide wotak over ala de tori saipsan no isernang. En isabi, a programma disi tak precies van de sante. A programma disi no de leg de tramang die leg uit, tede wan leg uit. Want soms de nego net bepaalde tot, maar uno tak precies van de sante. Anders maar zeggen gambo. Zatori de. We bra rot artimalu kumana nasa sabayo koromo om nele sanga om shak bel mi baka. Ja. Dat de ma aksi mi taki yere ja. Wa yo hari yo trusu fu een pakket sani. Dan mi accident taki fawe bedoeling een pakket sani. De taki ja in de tijd onder een regering, een vorige regering, pakket be prati dat is maar be vindt de pakket no be boom. Maar om niet zanga om shate tak ma masar gambo. Dat kisi voor de pakket dati. En not zanga onu. Maar om een soort san we jere. Maar tide na de strefis ma. Die be vindt dan takusan da pakket. Dan na vervallen product, dan na disi na sademano one moro na India, de masen konjuja en na chan wan chir afolk. Je verstaan. Maar vader de na die. Ja, maar zeg maar, ik actie me. Want ik eerlijk, want die takanga bepaalde sma. En je ziet van die NDP'er staan toch? Ja. Go tak so, go tak NDP'er. Look van de senama tang. Ja. Want toen het tak NDP'er, wat tak senama. Ja. Was een man die. A eerlijkheid no de. Je kunt tewa man doen boosari. Dem jama grani. Imuso. Je moet jama grani. Je don't go leggen uit dat asan nee. Je jama grani. Dat amang setato dati en asan bon. Vandaag aan de dag. Na arki bepaalde man. De man tegen me dat ja. Umbetaki. Dat a pakket. Voor chan. Want meestal ja. Chan. Na chan pakket. Nobebu, want we obia san beneden tabu. Ja. Ja. Maar a pakket voor no. Ja. Toch? Ja. If you look at the producten, dat de mij look at, maar moet het op tafra toch? Ja, ja. Tak de producten die zie, dat traf soort producten. Maar 5 jaar aan dat. Jere jaso. Misap taki a eerste tranche bij de fo container. Ja. Dus dat one taki. Tu container parati. Dat tu dete. En na dati, de man eteki, sorry. Je verstaan. Tak den dis na boang. Maar mek u sorde archi manga lukumang. Mek de jere fasma. Suku. Terwijl fi eerlijk tak ai mi be kosima no true. Dat je. Maar nou je kon dan gewoon drogreden. Alleen. Om een pakket, fika nyama pakket, de kan wan drogreden kouluku den. This if de man me brengt naar huis om te gebruiken. Lekpa, mi boki mi chin dis wel voor jou. Isabi toch? Mi no wan kan broeia next en mi no wan verbloem next. Maar dit zijn eetbare spullen en hij expired tot 27. Het is van nu tot na 27. Kijk Hashem hier. Kijk, stel je voor. Doe je Hashem. Dus je ziet dan naar kwaliteit producten. Isabi toch? Mi no weka moet ik zo about de producten. Baita, Dada en King Nano. Sago Moro Fara in details. Hoeveel nog aan deze zaken zijn. Isabi toch? En hoe ze hier in Suriname zijn beland. Want Bera bij de gratis. Maar dat laat ik in het midden. Luca Olija. Ja. Broer. Kude. Deze ken ik. Ja, die dingen zitten ook in de schappen. Isabi toch? Dus mi attack dat al vooral de pakketten. Nou, boe idee. Zo. Dat doe je en jere bra rut 5 dat die. Ja, dus moet ik eerlijk zeggen. De Junos Absani.
Toch waar de mas doen dat pe op een pakket sani. Tino sabi. Want Tino sabi de actie. Ja. Ik sap vast aan de. Want aantal container bekom en je begrijpt allemaal nog kan kon direct. Nee. Dus dan de laatste container kom. En sanamoro mooi wan fatori. Dus de mas doen dat pe. De man is op noti, if je actie met de man is op next factory. Waarschijnlijk de man tak hier nog. Ugos doen dat pe, dat we doen money. Dat leg uit. Hoor op, volop aspotu. Nee. De man BOG. Ja. De man academisch ziekenhuis. De man is zo op zijn pakket. Ja. Dat de man keur pakket. Oh, dat de man te keur pakket. De man dat datara. Dat de man keur op. De man keur, ja. Oké. De man benoemde service naar de Facebook deskundige. Oké. Dus de Facebook-deskundige, die heren ons doen dat we ons op noti. We leggen bepaalde zaken uit, terwijl ik kan actie. Want, zouden we kan doen, we gaan bellen aan minister Bouva. Ja. Bellen op de actie dat minister, je hebt een pakket ja, maar leg me uit sanatorie. Dat Bouva moet leggen, nou, die de man legt uit toch, dat baka die, baka een wiki of zo, dat Bouva komt uit. Als minister, collega uit ageren, no? De pakket die zie, een boem pakket. Je kan gebruiken, ik kan nyang, ik kan doen alles aan man. En hoe de zelf van plan voor morgen naar India pakket. Ja, want Masara Bouvalek minister die aantak en een ambassadeur voor India's Donald Lontafara. Ja. Dat de man takatori, taki India moest go door naar een pakket sani voor de kajepa volgen. Ja. Kijk eens humanitair. Ja, tuurlijk. En een gegeven part moet men niet in de bek zien. Ja. Niet om politieke voldoening, dat je koos van sani, dat zij nog bijna is de dat je niet. Omdat je jidesma, de volgers via, je jidef de yang, isabi dat je contact want to sani, je komt ongeloofwaardig over. En anobung, ja? En dat namen we naar misleiding. Je hoort een volk voor jou. Als er nou volk, je hoort een spotu. Als er dat moest doen. En met tegen nogmaals, tegen luku van mij leg uit dat, dan we bereiken dat per mas etan. Dit aan sernang of dit aan wat rapressie. Want dit nog kan, ik bedoel, isa papaget motto. Ja. Me go van uit, ja. Ja. Dat is schreef man dat die. Kan je deze schreef man kies pakket ook toevoegen. Ja. Dit teken toe, ja. Dit teken, ja. Dat is eigenlijk de familie, de jameng, dan hoe de chef baka, dat je bereikt dat, oké, dat verteren, wat er verhaal. Wat hier tra verhaal we verteren nu, dat je een pakket nog bij boet, terwijl deze revi, de man is zo dat. Kan je deze revi nou een pakket? En ook kan de. Zeker weten. Zeker weten, de man yang, aso de man is tang. Ja toch? Maar de man die zie en yang vergeten yang. Die sabi toch? Ja. En de man zei mek kunu. Ja. Gevaarlijke zaak. En mek kunu nye giberati. En het probleem, nou, samen abi moesten maar omdat moesten ze dan safe zijn, we tak precies waar is aan dit. Ook ja bepaalde radiostation. Nou, man de interview toch? De man de straatmedia. Ja, behalve straatmedia, je man de mek alle bakan de man petore taki. Ja. Ja, weet je man, de man go interview man, maar broki, awa psipriti. Is dat de man dat toch? Ja, de man dat die. De man dat die. Nee, kom uit, nou, voor tak over een pakket. Terwijl, daarvoor, de moment legt uit dat pakket. Nee, maar no, de man tron todo. Ja. Nooit die lukute todo den gotoro. Ja. Dat de man is dondera water, maar je kan shit ook. De shi, de mofo furanga water, de no man taki. De no man taki. Nee. Of, in een geval, die is maar gambo. Mine, zie dat, lik zwaar. Maar zie dat de man die na race ook toe, voor hora, afvalok, aspotu. Voor eigenlijk de man tackle wamanomo. Ja, na wama maar dat met je taki. De man tron todo de mofo furanga water, de no man leg uit. Want zij no ben wanya is dat je kon janti de. Want je reno me teji wansani. De sansep sanono win mama sernang. Amandi vier taka hebber. Ataranga dame ka change sande. Ja, verstaan. Dat die? Want me sorry, want trapi story. Die Masra Noor Mohammed. Ja. Be konanga vuil op haal tori. Tak meko pai. Ja. Meka volk pai de ma be fenta ka strafa volk. Ja.
Maar if je trouwt dat strategie, like voor alle programma je beji des maar komen jarenlang. Me beji de. Je beji den dat te de mamai de berm de fishi papira je de ka sterfa donk mota hemel. Je verstaan. Da ala de san dati. Da Masra Nur Mohammed taki aye trouwt doti. Ja. Aye de paifa doti. Ja. En dat na bedoeling. Dus dat toen man kon gaan voorstellen dat de man is bijeri jerry. Dat in no kan kon no kan meka afoloke paik bade no kasani. Maar if je pour subsidie. Jere jason mino sabo me miljoen amoni de SRD sa impai de man de pura doti de krima foto de man de halo. Isabo me miljoen. Dus if je pour dati de mek alle huishouden pai wampchi money da alibi electi di lanti waardoor lanti kan doen want daar zijn een mondati daar gaan we Natuurlijk, lanti kan je man bijvoorbeeld dubbel gehandicapten, je sociale steun kan je man. Je weet toch? Allemaal, asanati, veel ophalen. Alla kondra basani. is geen nieuwigheid Nee, alla kondra basani. Want soms weer bereiken en asani zie moet je maar zeggen. Soms je neemt man kwalijk ook toe en misschien de maat door de diaspora, bepaalde de diaspora. Ja. Ik bel op ook toe. En dan gaat ze naar me uit. Dat unopai dat die unopai. Maar in een kondre pa mij tang. Pa mij tang, amai pa je keihard. Amai pai dubbel. Ja. Amai pai zelf tijd man go plasje. Ja. Amai go pai. Isabi. Amai pa je glazen bak. Alles zo zijn. Amai pa je huisvuil gewoon. Isabi toch. Na ome bachi de man abi. Je verstaan. Dus doordat if je doet disi. Dan ik kan worokot op een vuil ophaal sani, ik kan zorgen a vuil voor werking, alle de santi kan zorgen. Dus dan is het een last minder voor de overheid. Want eigenlijk moet ik het zeggen, over wen. 100%. En no one regering no bij durf, voetwen, om populair te blijven. Dat de man op een doen, want de man vindt dat ja, mim chis na sa sabayo. We want foru in one ren, dat de day op een koitro en jono, dat defono. Je moet ons opvoeden, je moet ons trainen, leren hoe van muslibi, voor kan marchu zelf naar dorosi kondere, want na so de man dat te libi. Isabito. Want verleden me waka starati, angwap tatamatif midam. Ube damo voor een winkel dat man nyama brede, maar wat dot bachi no bede dabe. Ama suta brede saka goine saka. Mi loka ma mi no tak noti mi takishi fasa ne hoor. Ja. Terwijl soma da mijn vrienden troe. Ja. En vrienden troe. Asenamang de naktapen bosu. Ja. Mina wasenamang. Amai troe le dape. Amai iten troe dape. Dan lanti sa gore me. Maar dat nari de nering. Lanti sa crime. Ja. We know. Mi feni taki asandis musko hop. Ja. Me kudwe me kuorde kati. En ta langa je kongwenti ya. Natuurlijk toch. Natuurlijk. En zie je. Je allemaal wan meka direct tankring. Ja. Isabi toch. Eén. In de troa do ta strati dat in doen. Dek sanamang. Want you know wat sanamang. Twee. Huisvuil. In pai wan sensi. En dan zijn ze maar gambo. Sa de mama introduceer no. Nou, sanisa a vorige regering. Ja. De berekend batageren no was sitting via EBS. Ja. Isabi toch, want alamu je pa stroom toch? Ja. Dat is wel een rekening en let nu onder het kiesvuil ophalen, zo'n bedrag. Ja. En dan makkelijk, ja regering, if you ask me, dat alamu, dat EBS is stort als is dat je in een staat voor land. Ja. En dan laat je pa de vuil ophalen. Dat klaar ik ba. Dat hoor ik ba. Dat klaar ik. Zo simpel is het. En dan money voor lanti. Abokroting. Ja. E collectie. Ja, toch. Dat de man kan met een passie. Ja. De man kan halen een terrein op. De man kan je een sociale instelling. Karkom. Alla dit hoor dat bezekam. Alla dit sanati. Dus. Ano ogri. Nee. Maar de man wani en een populistisch beleid e ji akondre dis mancheri. Ja. In korkordes ma. Ja. Isabi toch. Lek familia. En mio taken. Via microfoon ja. Mina de erlet supara. Is geen geheim. En disi de toestand dis mitaki. Dimi de in een raad bij de eerste vergadering. Heb ik het kenbaar gemaakt dat me gof toestand na para. Want mina para man. Je verstaan. Mitak wa mindchef moest komen onder de jongeren. De man go denk tarafasi.
Isabi toch? Handen uitsteken en wachten aan no demoro. We moeten gaan werken om Goshoga en het tweede sani naar een vuil ophalen. Want toepan draai, dici draai op een koranti Facebook, dat de mij tap passie, daarna dici, met dat laten we het doen als paranen. Isabi toch? Dat de man die op de vakantieorde moeten zelf een vuil ophalen. En wanneer ze land hem doen, per een vuilstortplaats de land hem accommodeert de man dat de kan go trouwen de dotti. Isabi toch? Dan krijg je schoon para. De naba edati. Want zo is die reep zijn de passie naar para. Want mi de ala dei. Dape. Efficient jer saka. E peule trawa de mai pota tapuku fusterati dage priti. Isabi toch? Tinya tap tinye. Isabi toch? Ajers desma conquenta sana. No kan. Je krijgt toeristen in het land. Dus mi taki. Ik ga me er sterk voor maken. Voor zorgen dat ik alle mando kurutu maar tarafas node. Want ino kan thans doen nga doti. Want talanga doto door hun joso. Ja. Je verstaan brada? Ja. Dus dimi takasani bakadati in een raad. Miji a voorstel aan minister Kadoro nga tori. Ja. Ja, aan minister Kadoro. Dus hij heeft het overgenomen van Riyadh. Ja. Dus nou een boemsani. Natuurlijk. En boemvoersan ook toe sang voor regering doe. Ja. De regering die doe ook toe Godoro. Ja, bif Godoro. Moest Godoro. Fayon na ken boroko. Dus dat die. Maar ja, voor zo'n Godoro. Want ik de maar argue op Chipoku. Ja. Ik de argue. Man to man is so unjust. Children, you don't know who to trust. Your worst enemy could be your best friend. And your best friend, your worst enemy. Some will eat and drink with you. Then behind them sus upon you. Only your friend know your secrets. So only he could reveal it. And who the cap fit, let them wear it. Who the cap fit, let them wear it. Said I throw me con, me no call no foul. I say in cup, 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 clap, clap, clap. Hey. Some will hate you, pretend they love you now. Then behind they try to eliminate you. But who jobless? No one curse. Thank God we're past the worst. Hypocrites and parasites will come up and take a bite. And if your night should turn to day, a lot of people would run away. And who does stop it? Let them wear it. Who the let them wear it. I take a down, I throw me gun. I take a down, I call no foul. I take a down, I cup, cup, cup. Yeah, yeah. Clap, clap, clap. Ja, dat doe je rapoku. Ja. Dus suma se fiti. De wering. Ja, natuurlijk. Je verstaan. Ja.
Wanda we wan trasot san baka. Ja, want hier is Master Gambo. Asan die sam meneer begreep. Want de man, minister Poki, Ja. beleg was uit. Omdat we takken tjus ook ba. Ja. Maar we vinden het in takken eten. Omdat bepaalde omroeper, Ja. de man die op de station, bakana en mantetori, is dat de man toch? Ja. De man die altijd bego onderzoek. Sani sabepsa in een vorige regering. Ja. Altijd de een microfoon, Ja. interviews maar. Mm. Maar nou die poki kangatori, dat hier no. Van Sashi. De Nou, vorige man. Nou een kartel. Een kartel dat we. Sociale zaken, sisi lassi, dat lassi. Maar na uno na zeepsa, actie schreef af. Zeiden de man die bij de scherp voorziet, Ja. de leg uit. Ja. Zeiden nego interview Poki. Ja. En dus man die bij dat is, want alle de man die na coalitie nou. Wakti. Bede, in de regering. Alla de man die long toe. Hai. E de missie. Hai. Aso metak mi to. Ja, ik had dat. Alla de man die long ta e de missie. Dat meki in een programma beteje mispoki. Tak met een schouderduw. De nak somo. De nak omoroni. Tak, a umbe dape fawaka. U leg me uit. Missie kaba tuto. Missie kaba be dape tu. Minister to. Ja. De minister tuto. Ja. En moni belas dape tuto. Bueno. Dus checking, onderzoek asani. En in actie ook toe, Poki. Actie de man, sabi gwa de microfoon asma. Ja. Kan de je pito. Maar, mi is ziekbaar. Tak asansi. Isa pasan sa belikar, santerover toch? Santerover. Isabi toch? Asana de eter. Manana firi. Oh, nana fi. Nana firi, ba yo firi. Ja. Koromo serve bari. Ja. Want den of feni. Desmanyan doef den. Oh, ja. Da hoe doe je dat? Amonikarta. Monikarta, disi so kakafei. Oh. Dis nanga dati, ala de sot san dati. Desma firi. Da faya ko tek laken tapeng. Ja, de man lakanen, de stong. Stong do, tro biji stong. Ja, ne. Borgo stong. Ja, want- do tro atapu. Maar no, mine, je pokita katorat moro. Ako no fleso sap, leg uit. Ja. Dat is stop. Nee, a contact apure serefi. Ja. Tak mino de na nyandi. Oh. Ma de ngandi nyang. En myo karde neng. Mazara somo yanga boronto. Dau stay ku vinger op taku saba ini. Ja, toch. Wan misap fini. Ja. En mispoki tak na wan kartelvorming. Dat wan tak na onderling. De man be sete en asan be bereid. Mi teju walis tak wan damo be aksi mi tak Masar Gambo de crossbe fa fire. Ino ma regelen wan maf sociale sak gimi. Want a yere. Dat is hier, ja. A yere taki mande di regelen maar de eerste tumuna ma etek dati da baka dat da yo chisi. Mi tak mino denanga de san dati. Oh, ja. Isabi tok want a moni na flanti en if ya rechta tapu im waka de juiste passie. Mi tega mi si tutak dine en dat ta fasi da mi kan jompo luku di pe a fasi. Ja. I verstaan. Ja. Aso asane woroko. Dus eigenlijk, als een zijn pokkie leg uit, maar ze rafi die mato dat hij. Nou, als een nou makkelijk zijn voor onderzoek. Asan no moeilijk. Want sommige dingen zie, misikaba dingen zie. Ja, fa juku de Als je de even dat jaren nog je manga to die zie, want mi charen kon in een eater. mi committing. Ja, en mi leg uit ba. Ja. Dus, hoe leg je uit? Uko leg lanti uit. Ja. Fa ube doeng. Isabi toch? Ja. Ja. Dan sumatro minister of san dan meka collect verantwoord toe af. Want hier die de wan soroto chan. Hier die de mek moeite tak de wan soroto chan. Wis wan maskita fada watara de na chan chiren. Ano, chan wang. Alla de FIAP minister, alla de mama wan soroto. Iya de wan soroto alama. Ka de manga serf de wan soroto tu. Kan de tu maar de man die de lid naar de zee. Iya. Inaf soroto de man. Die kan bij accident je hebt mi ko lugu sanator dape. Want na bari, sasai bari, koromo, we wato ala de mai bari. Follow ke bari. Iya. Follow ke bari tagere no uno kisu sensi. Monikarta no kong. Iya. Ala sensi don dape mapa monigo. En suma bem chisi, no chisi nanga suma no bem chisi.
goed welgesteld, maar juist in dat je zegt. Juist. Dus eigenlijk hier nou, mi arki wan omroeper. Amai leg uit dat amang big up minister Noor Salim. Amai big up amang. Ja? Omdat amang check tori amang si dat die machine lasi LVV ya. Ja. Machine lasi en amang chaga pihi. So dus amang finaki amanati hostel amang resetatori. Da amang mevrouw Poki kako aksi Noor Salim tuto. We je minatori. Kwamim arti jaso. Ai. Masara faye kara assemblee lid voor NDP. Par meser Ja. be orwan bok. Mhm. Je Masara Noor Salim. Ja. Taki no me leg uit. Potsana ta papiera. Ja. Dat want taki netak tum si voor wan mi da in. Oh. Verstaan. oh. No jogo tum si. Okay. Isap de water pomp anga de sand dat tok. Ja. So, dus no jogo. Ja. Maar dan no, de man die take big up Noor Salim, Ja. dat nou een rookording Masara Noor Salim opo. Fupoki no sheng. Oh. Fupoki no sheng. Oh, dus dat ie. Na dat na sani dus dan. De man nakatori, da las mo de bezig gaan atori. Ondertussen, nana sasa ba yokrome bari. Tak de no matches de money. Okay. Onrechtmatig smateki. Die verstand dus. Dat die Masara no. Want mispoki tak is een kartel. Ja, een kartel, ja. Isabi toch? Ja. En sma de mij vergader. Want mi heb informatie. De mij vergader. Ja. De sma. Die moest collega verantwoord toe af naar poki. De ne ka vergaderen toe. Nee? Nee. Serieus? De ne ka vergadering. Maar dat is... Daarna die si den enkel verschweek. Den bakai ateng. Den wansi fen ede awansani. Maar jere nou. Dat pokie kan gona tante toch? A ede misi. Ja toch, kan gona ede misi. Maar ede misi sabi toch. Maar de tramandi lont ede misi. Tak jere no ko op waru gorde nyara want no so fire. Ja, oké. Dus dat die. Je verstaan. Met sar porti Russia. Russia met saren. Want Russia ne op hem van ne ondersteunt pokiara. En hij tak noti taka tordis no kan. Nee. Terwijl ubesap taka partij voor Russia was een sociaal partij. Ja. Isabi toch? Het was een sociaal partij dat ubesabi. Ja. Dus dan ino kan hori mo voor om Russia. Ino kan hori mo voor ja. Bif tak no en ino me massieve stumsi. Ja. Je verstaan. Ja. Im collega uit. Dan want terasanip sabaka baradam saba. Asan fa grond conversie no man verstaan. Yep me. Want na taki to omap chifeng bij de grona lanti en nu de grona eigendom. En dat is mijn fiets taranga de kago vrije bank en dat de kasta eerste rij. En dat de kaleni isabito. En want terasan toe tedesma want draag over die de chief den gemakkelijk. Dan mira edemisi tapator dati. Akron conversie 5 fenat. Jere no mazarga mo. Lugo omdat mi ook te me do business toe toch. Dus mi sabasani. Mi feni taki asanati in web tapu. Ik atak oké somen vierkante meter. Ja. Ik toch in een goed op 2 hectare en 3 hectare. Ja. Maar zo vierkante meter. Voor de kleine man. Natuurlijk. Omdat amoni dati ik gooi naar akas voor alanti. Ja. En amoni dati ik kan gebruiken die sociale programma's enzovoort. Asan Je begrijpt toch? Jere ja nou populistisch sani want me bedoel ik de missie in op aftaken serf tak yo tapen. Zij ben do binnenshuis de potisma onderzoek luku seipsa. Ondertussen tore godoro. Dat is waasje kan bij doen. Ja toch? Om Niels kan bij je boy. Isabito. Daarover gaat dat ding. Want alla jaren go paya gro money na wa romp slump dem wakaso. Wapchi money wa low money. Terwijl if je bijna lanti abi voordeel na sani en you voordeel moro bigi want a grown of you. Dan denanga sani want a nieuw burgerlijk wetboek leg uit tagere no. Creëer boedel. Want na edati. Je verstaat toch?
Dat want ik de mijn moeder ki antak jere no. If I abi grong I dena libi, I abi pchin de biji di ka sorgu feser fi prati jideng. En dat if a deso, tak na eigendom, dat wan pasie waka. Ja. Na notaris je go dakaba. Ja. En laat hij verdienen ook toch? Laat hij verdienen. Ja, natuurlijk. Dus als aan het minimum begrepen, waarschijnlijk, if je actie kan je mij bereiken, dan een chantori. Dat is broken. Nee, ik go om, je moet je nationaal opstellen, ik go om afvolgen, de potisma, militair de goeduma die kan bij de bijijari, daar niet van, wat hij de missie kan doen. Hij kan bij een bijijari. De adviseur van Kabai toe. De Kabai. Maar na sasa bij Jokoromo kan bij bunko op 25 golu 4 meter na lanti. Voor zorgen dat het er eigendom dan af en de kan nakatapi bors dat af me. Van waka. Ja. Mi vind dat je aan de tap. Nogmaals met dat je het is. En op dit dat je tak 4-5 hectare. Ja. Dat nog. Want kan de land die abapis dat ook te nodig voor de tori? Nee, maar met 4 meter. Nee, met Kotimof. In berekent dat je alle de land die grond die beetje uitfossie. Ja. Want mi meke mee toe toch? Na 2 punt zoveel hectare. Ja. Dan heeft 2 punt zoveel hectare de. Dat je 5 king. Ja. Ino kan op ino, maar prati 300 vierkante meter onder 5 king. De meku de eerlijk. Ja. Isabito. Maar 2,2 hectare. Dan, ik kan verdelen toch? Dat alapje ik is wel respectabel. Dat is helemaal zo. Daarover me abe. Ja. Maar wamam moet 7 hectare. Dat niet. Nee, maar... Verdelen. Ja, 2 hectare. Goed. Dan... Ja. In convertering, dat allemaal abon pislek eigendom. Dat is biji wan familie. Dat is goed. Dat is biji wan familie. Want dat je thans dangen, dat kans biji tak dang dis verval, dan dat verval ineens hier grono de moro, na terama abeng. Ja. Na mogelijkheid dat ik creëer nou. Ja. Je verstaan. Ja. Want no de mij sakaji de landmeter, taka de landmeter schuld. Ja. Maar de man die teken die aptekenisbevoegdheid. De man nabi schuld. Nee, de nabi. Nee. Ano denji. Nee. Ano denji. Na bronto e parati. Dus dat hij. Met eji. Maar ja, maar zeg maar, wel hoe alibino, want isabi, EBS, de man is subsidiëren man, toch? Nee. Gas ook toen niet, toch? Nee. En afspraak bij de, dat gas, stroom, om de zoveel maanden, op. Nou, me begrijp dat gas op toe. Ja. En je ziet, bepaalde mij wie klagen toe. En het zijn afspraken. Omdat, if je nou oppas aan die bedrijf of wat doen. Maar je begrijpt toch? A subsidie e bouw af. Ja. Maar tanga no. Mino jera regeren leggen jara. Tak do puren. Do puren no. De kan puren no. Maar fafa gasman. Dat ben je paait hè. O a gasman. A gasman. Anga work contract. Alasandete. En a man na inososma. I paait dus de man sap de man. De man sap de man na inososma. Ja, de man sabi. Tante sabi. A de missie. Ja, de missie sabi. A sabi, dus de man sabasani. Ja. Dus de man go tak yo wato dati. Daar heb ik dat gelijk aan manati. No sa exe boroko. Klaar. En dat is met hij. Ja, hallo. Ja. Dus maar we Bastian. Dama opo gas, dama opo stroom, dama opo water. We don't tapen no. Ja. Tapen. Ja. Dat we gaan nu broek saka. Maar luku no miote, you want some for so banga programma destine. Is demi takasan dat ama wan bijisma. En a bijisma tak masar gambo ya leti. No once mane dede guagado sondro butu. Dus in begrijp dat je en met tak en VAP abi 70 zetels. Na de 70 zetels dat na den die ebridi in a beleid voor Matarachan. Ja. Dat de alle de 30 partijen die loon toe conform aan regeren DC, die verstaan, dan meki den samen na edemissie. Ko paya man da edemissie mek lip jichan. Dan mek de kost don payeng. Dat na kunst.
Ja. Kons don paien de soort keren no mi jaja. Wan misi betaki toch, we gaan onze eigen rommel opruimen. Ja, Isabet. Isabel toch? Ja. Isabel toch? En wijlen deze Bouterse betaki, we hebben een puinhoop van dit land gemaakt. Ja. Isabel toch? Doko ruimen op. Ja. No, na unde aanbad do met dagu uit de ruimen op doko sormi voor doen. Je verstaan. Archi maluku manana sasa ba yokromo we wato wala malawe barodi. We taki grantani dat die bewa archi. En ondertussen de bezig tak do ruim a puin op. Ja. Dat you is sorgu taki, you is set you libi. Fika libuan ordentelijk libi. Sobu so trusiani na gron pranuasani maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De katak mina wan jaja sarnama of wan jaja sarna uma. Isabi toch. Want da sayo puri na gron. I ano doti, maar ik kan wassen water en ze maakt alles schoon. De je wassen, de ka. Amoni di abi ego budgeter da amoni dat die kan doen want tersana ngema de inaf baya gruntu inaf baya bana. Isabi toch inaf parani fi seri mega parani fi onder hovi serefi fi hori seref boven water want we libi in een tenf crisis. Ja met dat ku grantani te wantralesi en mine na mazar deg na tigambo. Ja maar volgens mij tapu maar takanga de sana mambaka. Natuurlijk, in dat programma we proberen voet afvallen op. En vanuit dat programma ook toen we actie de man de takbaka natori en de sandati, de man de goemek opname strati. Je hebt me bij voet asenama op voor het trouwen door die strati. De sanatu do. Je hebt me nanga serna seipsa voet asenama op voor het trouwen door die strati. Voor you kodre kring, mo serna kodre kring. En we taki grantangi. Het is wantralis baga. Get up, stand up for your rights. Pacific, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up. Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't.